You're watching Channel 1, and this is the March Week 1 Garden Update. Warm groetjes uit Eindhoven, dit is Romelo en welkom in tuin. Nee, dit is niet de tuin, maar onze voorbereiding voor de tuin. Maar eerst mijn dank aan onze nieuwe abonnees en de ondersteuners en de millennials in Manila en Princess May uit Canada, die partner van dit kanaal. En aan alle onze abonnees zelf in Saudi-Arabië. Dit is de week 1 update van de tuin. Kijk hoe groot mijn Chayote is geworden. Afgelopen maand heb ik hen geknipt. De bedoeling was om hen sterker te maken. En dat was een succes. Yeah. Als ze geknipt worden, de experts zeggen, ze krijgen zijtakken. Jullie kunnen zien beneden hoe zagen zij eruit een maand geleden. Ik heb ook hier een geranium. Een van de geraniums dat ik heb overwintered. Ja, we denken dat ze eenjarig zijn, maar nee, ze kunnen meer jaren als zij overwinterd worden, heb ik ontdekt in mijn recente reis naar Peru. Ik heb dan gewoon in dat kleine kassa bewaard tijdens de koudste periode van het jaar. Kijk. En ze zijn echt gezond gebleven. Ik heb hen natuurlijk geknipt en daarna bewaard. En geleidelijk kwamen takken. En dit is ook een hortensia die ik heb overwinterd in dat kleine kastje. Ze zijn nu mooi geworden. Kijk hoe mooi zijn de bladeren. Ik denk dat ze klaar zijn om buiten gebracht te worden. Ik ga ook laten zien die ontwikkeling van die Sopropo. Vorige aflevering, dat was 1 week geleden, heb ik laten zien hoe heb ik hen voorbereid voor het kiemen. Eerst in een heet water, niet kokend water, heet water. En daarna gevouwd in een keukenpapier, een keukenrol. En dit is nu, hoe zeggen ze eruit. Ze hebben gekend gewoon na 3 dagen. Dat was snel. Dankzij de verwarme kiemapparaat of de heated tray. En hier is ook de ontwikkeling in het huis of in de flat. Dit is een timelapse. Dat zijn takken van kersen. En we wachten voor het komen van de bloemen. En de nieuwe lichten ook voor beter opnames voor jullie straks. En het balkon is ook gefatsoeneerd nu, meer netjes dan eerder. En deze zijn de geraniums dat jullie net gezien hebben. En de 2 gezonde chayotes daar. Dit product is net gekomen gisteren. Deze zijn genomen als Deep Root Trainer. Ze zijn nodig voor planten, voor het kiemen van planten met het diepe wortelsysteem. Bijvoorbeeld peulen, mais, etc. Ik heb al lang gezocht in Nederland en zelf in Benelux voor dit product. Maar ik kan het nooit vinden. Ik heb gegoogeld. Ai. Ik suggereer dat jullie nooit Deep Root Trainer in Nederlands googelen. Jullie willen het zien wat komt. Daarom heb ik
uit Engeland dit product besteld. En elke cartridge heeft 4. En van dit set kan ik 32 kweken. €30 plus postage of bezorgkosten. Bijna €38. Is duur, denk ik. Ik denk dat is niet waard. Ik ga deze gebruiken voor mijn pearl straks en mais. Vooral voor het mais. Ik hoop dat ze duren tenminste 3 jaar. Ik suggereer dat als jullie nieuwsgierig zijn met over de ontwikkeling van die planten in de tuin en ook van die recepten dat we kunnen maken hier thuis van onze oogst. Ik nodig jullie uit te abonneren. Ik heb ook inspiratie nodig van jullie als ondersteuners. Dankjewel. Dit is echt een goede uitvinding, denk ik. Het is tijd om naar het tuincentrum te gaan. Ik ga een grote plot kopen voor mijn chayotes. Ik vind een plan om mijn chayotes dit jaar te overwinteren. Ik heb ook gelezen dat zij geen 1 jaar planten zijn, maar meer der jaren. En dat kijk ik. Kijk, de bloemen zijn klaar. Zijn nu beschikbaar in het tuincentrum. Zijn ze echt mooi, hè? Bedankt voor het kijken. En ik hoop dat jullie terugkomen volgende week. En we hebben een aflevering elke maandag. Tot volgende keer. En vergeet niet te abonneren. Romulo hier. En als we zeggen in Eindhoven, houdoe. Bye-bye.